Sven Kramer van het Lokweeske van Cels. Is dit nou mooier dan die vorige? Ja, ik weet niet of hij mooier is, maar het is wel een hele dikke opluchting, ja. Kan je me voorstellen. Had er nog een moment waarin zit? Ja, tuurlijk. De laatste 48 uur hebben we natuurlijk hartstikke zwier. En, ik wist dat ik het moest winnen. En goed, de koe het eigenlijk maar in verliezen en dat wie ik. En ja, als het dan sa slagget en in San voor mijn gevoel perfecte race. Maar 29 leeg en ik koe maar blue again in die 29 in, 29 trein en we hebben om. En je laatste 4 ronde iets op, maar ja, dat moet ik als je op het uiterste rijden. En ja, dat is super. Ja, dat kan je me voorstellen. Maar ik bedoel, dat moment met Jorrit Bergsma, die na 28 is riest. Ja. Is dat een moment dat is toch... Oh, als je dit nog volhoudt? Toen toch ik wel even naar beneden en ik kom hier net weer tot die wedstrijd oud is. Maar ja, toen hier in de kleedkamer hebben wij natuurlijk televisies en zo. En daar zeg ik dat het voor mij de goede kant op kwam. Ja, dat kan je me voorstellen. Daarna, dan is het zeker. Wat anders gebeurt er dan, Mari? Ja, we hebben natuurlijk wel even de kleedkamer natuurlijk viert, maar de hele staf. En ja, dat is een fantastisch gevoel. En vooral heel erg opluchting. En ik ben gewoon heel erg blij voor jou, Rielien, won ik, maar won ik mij een volle mindere rit. En hier het volle zwidder en zo. Ja, nou, dit weer gewoon, ik denk, een van mijn beste ritten in mijn leven. Echt, hè? Ja, ik denk het wel. Ja. Dat is toch fantastisch? Ja, nee, zeker. Zeker op het moment dat het moet. En dat ben het mooiste ding. Dat belooft toch meer? Ik hoop het wel. Ja. Hoppa. Ja, daarom. Goed man.